Pum pa da dum pa da dum ta da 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 sha da dum bum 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 bum. Weet je nog waarvan dat is? Dat is het liedje van Tetris, een videospel. Maar nu is er een spel dat heel erg op lijkt. Een bordspel voor op tafel met vrienden en familie. Je moet tegelijkertijd tegels neerleggen, die heel erg strategisch plaatsen of niet plaatsen. En elke ronde verdien je punten op een andere manier. En aan het einde van 4 rondes weet je wie de winnaar is. Nou, wil je weten hoe je dit Tetris-achtige spel speelt? Kijk dan mee naar deze uitleg van Fitz. De voorbereiding. Iedere speler ontvangt alle tegels van zijn kleur, één schans inclusief afdekplaat en twee borden in zijn kleur. Leg de blauwe 4 startkaarten en de 16 paarse spelkaarten in twee afzonderlijke stapels op tafel. Leg pen en papier klaar om punten bij te houden. Het spelverloop. Iedere speler legt het bord met het cijfer van de ronde naar boven op zijn schans. In de eerste ronde speelt iedereen met bord 1. Leg daarna de afdekplaat over het bord. Schud de startkaarten en geef iedere speler een kaart. Iedere speler neemt de op de kaart afgebeelde tegel uit zijn voorraad en legt deze op zijn bord. Leg de startkaart daarna open naast je schans tot het einde van de ronde. Schud de 16 paarse kaarten en leg ze in een gedekte stapel. Draai de bovenste kaart van de stapel open. Iedere speler neemt tegelijkertijd de op de kaart afgebeelde tegel en legt deze op zijn bord. Leg de tegel bovenaan op de schans, waarbij de inkepingen in de tegel passen in de lijnen op de afdekplaat. Je mag de tegel keren en draaien. Schuif nu de tegel omlaag totdat deze de onderkant bereikt of steunt op één of meer tegels die al op je schans liggen. Tijdens het schuiven mag je de tegel niet naar links of rechts bewegen of draaien. Tegels mogen ook niet buiten de schans uitsteken, ze mogen wel boven het bovenste veld uitsteken. Als de tegel op de kaart dezelfde is als die op je starttegel, dan sla je een beurt over. Als je de tegel op de kaart niet wil leggen, dan leg je die tegel aan de kant. Houd er wel rekening mee dat elke tegel slechts één keer voorkomt op de kaarten, want als je eenmaal een tegel aan de kant legt, mag je deze niet meer leggen in deze ronde. Nadat alle spelers een tegel hebben gelegd, wordt de volgende kaart opengedraaid. Iedere speler pakt weer de bijbehorende tegel en legt deze op zijn bord. Dit gaat zo door totdat de laatste paarse kaart is omgedraaid en iedereen de laatste tegel op zijn bord legt. De puntentelling. Elke ronde scoor je op een andere manier punten. Bij ieder bord levert elke volledige horizontale rij zonder gaten 1 punt op. Bij bord 2 krijg je ook nog bonuspunten voor elk veld met een cijfer erin dat niet afgedekt is door een tegel. Bij bord 3 staan er naast bonuspunten, de witte velden, ook minpunten op het bord, de zwarte velden. Voor elk zichtbaar wit veld krijg je punten en voor elk zichtbaar zwart veld krijg je minpunten aan de hand van het getal in het veld. En bij bord 4 staan er 5 verschillende symbolen op waarvan elk symbool 2 keer voorkomt. Elke set met 2 dezelfde symbolen die zichtbaar zijn levert je 3 punten op. Als van 1 set 1 van de 2 symbolen afgedekt zijn, levert dat je 3 strafpunten op. En van elke set waarvan beide symbolen afgedekt zijn, levert het geen strafpunten of punten op. Elke ronde noteer je de punten van elke speler. Wie na 4 ronden de meeste punten heeft, wint het spel. Fitz is dus heel leuk voor met je familie of met vrienden. Maar hou je meer van om in je eentje te puzzelen, dan is er ook nog een solo variant. En dan lijkt het al helemaal op Tetris. Ja, dat is super cool. Maar je kan meer van dit soort spellen zien op www.whitecoolgames.nl. Dus waarom niet daarheen gaan? En vergeet ook vooral niet te abonneren, een reactie achter te laten, dat is leuk om van jullie te horen, en een duimpje omhoog te doen, want dan weet ik dat jullie de video leuk vinden. En dan kunnen we meer van dit soort video's voor jullie maken. Dus doe dat vooral en dan zie ik jullie bij de volgende uitlegvideo.